Dit programma is mede mogelijk gemaakt door de provincie Zeeland en het Europees Landbouwfonds voor Plattelandsontwikkeling. Theo Middelkamp had nog nooit een berg gezien toen hij naar de Tour ging. Hij won de eerste de beste etappe in de Alpen. Jo de Roo blonk uit in Lombardije, Jan Raas werd een keer derde in de Pyreneeën en Johnny Hogeland schitterde in de Ronde van Spanje. Johnny groeide op naast de Posbrug en de Vlakenbrug, niet bepaald de Angliru. Als klimmer in de polder had Johnny nooit bergen om zich heen. Dat was een geluk bij een ongeluk. Wat hij niet zag, kon hij ook niet vrezen. Klimmen, dat kun je deels verbeteren. Maar het echte klimmen, dat moet je in je hebben. Ik ontdekte eigenlijk dat ik wel kon klimmen in de koersen die ik als tweedejaars nieuweling en eerstejaars junior reed. In een etappekoers, dat ik toch ook al de hoge bergen op moest rijden, zoals de Colombière. Daarin merkte ik vooral dat ik vergeleken met de anderen toch wel net iets beter omhoog kon. Je krijgt het in de wieg, zei Theo Middelkamp. Toen moest ik even nadenken, daar ben je dus mee geboren. Daar word je mee geboren, met klimspieren met name. Er zijn ook mensen die wonen niet aan zee en die kunnen toch goed zwemmen. Dus volgens mij heeft het waar je geboren wordt of waar je opgroeit niet zo verschrikkelijk veel met elkaar te maken. Is het een kwestie van lichaamsbouw? Klimmen is een talent wat je meekrijgt. Dat is nu met Nick van der Lijk zo. Die jongen die is heel licht en die kan... Volgens mij wordt dat een jongen die goed de berg op kan. Johnny Hogeland heeft dat. Jan Raas had dat bijvoorbeeld niet. Het was meer een jongen die explosief één helling goed op kon rijden. Zoals in de Ronde van Vlaanderen en andere klassiekers. Maar natuurlijk absoluut geen klimmer. Kopgroep van 6 man. Die gasten zijn nog 200 kilometer bijna aan het koersen natuurlijk. Ja, Pieter, dat kan ik me indenken. Dit is de heer Hogeland, de Ierseke dus. Hè? Zo. Krijgt dan glazen. Ja, dit is, nou, kijk, dat bedoel ik nou met, het is gewoon een brani-schopper, heerlijk. Mooi zo. Doordat je heel veel tegen de wind rijdt, dat je dan ook een kleine verzet moet rijden en veel kracht traint, zeg maar. Dat het toch op een of andere manier een beetje het klimmen nabootst. Omdat je zeg maar, ja, soms als er veel wind staat, rijd ik ook maar 18 of 19 tegen de wind in. Ja, dan rij je zo hard rij je ook een berg op, bij wijze van spreken. En dan rij je ook op een klein verzet. En dan gaat hij nog een keer. Nou, ik vind het schrijfelijk. Nee, ik vind het leuk. Ik vind het leuk. Hartstikke. Ja, er wordt wel eens gezegd tegen die wind beuken in Zeeland. Dat is hetzelfde als een kool oprijden. Ja, het is allebei lastig. Het is allebei zwaar. Daar word je wel sterk van. Daarom komen er ook goede klimmers vandaan. Je moet altijd druk op die pedalen houden. Dat lijkt heel erg op klimmen. Dat is het moeilijk aan klimmen. Dat je nooit even je benen kan stilhouden. Bij wind kan je nooit je benen stilhouden. Je moet altijd door blijven duwen. En dat doet een enorm appel op je weerstandsvermogen in je hersens. En daar zit klimmen ook.
klimmen is iets waar je aandacht voor moet hebben. En of daar nou in Zeeland woont of in Groningen of in de Alpen of in weet ik veel wat. Dat heeft er eigenlijk heel weinig mee te maken. Maar ik was vroeger als jonge renner was ik ook geen klimmer. Ik ging toen wel eens met mijn vader fietsen in Limburg en dan ging dat goed. Maar in de wedstrijden kwam dat er nooit uit. Maar juist door daar wat meer aan te doen en dan had ik toch waarschijnlijk die aanleg daarvoor, is dat steeds beter en beter geworden. Sprinters hebben bolle kuiten. Renners die kunnen klimmen hebben varkenshaasjes. Je kunt er natuurlijk op gaan trainen. Het is een talent dat herkend moet worden en daar ga je wat mee doen. Als je van dat soort spieren hebt en je ziet bij de eerste de beste Rabo Ardennen-proef die Jan Raas hield, dat iemand een beetje kan klimmen, dan ga je daarmee verder, want klimmers zijn zeldzaam. Ja, dit is eigenlijk een van de weinige plekken waar je nog een beetje kunt trainen op klimmen. Hier zo heb je verschillende kanten waar je de Postbrug op kan rijden. De Postbrug zit eigenlijk in mijn vaste trainingsrondje. Ik rijd de Postbrug dan ongeveer 2-3 keer op. Het is een beetje vals plat, maar net iets meer denk ik misschien. Het grootste deel van Zeeland ligt beneden zeeniveau, dus om daaruit te komen, dat zijn maar hele kleine klimmetjes. We hebben een paar viaducten waar je dan misschien op kan oefenen. Zie je ook wel eens hoor. Johnny Hogeland bijvoorbeeld, dat is een jongen als die dan toch voor de Vlaamse wedstrijden staat. Nou, dan is die ook dicht bij huis, bij Ierseke op de Postbrug is die bezig. Dat is het enige gebied wat dan een klein beetje relief heeft. Daar is die dan aan het oefenen. En dan rijdt hij dus misschien 10 of 20 of 30 keer volle bak die Postbrug om toch maar die hardheid te hebben. Maar dat heeft natuurlijk een totaal andere betekenis als de Cols. Hier komt Moncoutier bij onze landgenoot. Moncoutier, Hogeland samen. En nu gaat Moncoutier gaat eventjes. En die zegt merci et au revoir. Nee, Hogeland laat echt niet gaan. En Weningen, waar ben je? Klimmen is gewoon, de eerste 2 minuten kan iedereen klimmen. Na 3 minuten dan begint het water je tot aan de lippen te staan. En dan na 10 minuten, dan begin je dan, ja, en dan wordt het duidelijk van of je het kan of niet. Jay is natuurlijk toch ongerust, die denkt wie is die? Ja, die ken ik helemaal niet. Daar ben ik zeker van dat hij niet weet wie dat is. En dan roepen ze in zijn oor, ja die komt uit Ierseke. En dan zegt hij, waar ligt dat? Ja, in Zeeland komen daar goede renners van. Ja, Ducro roepen ze dan. Ja, de Raas wou ik eigenlijk eerder noemen. Hij gaat hij weer hè. Hij wil hem kwijt, hij kent hem niet en hij denkt ik moet hem eraf. Ik had het niet verwacht dat ik zo goed bij de hoop zou rijden. Ik weet nog dat ik met die lui van de Schuren ploegleider erover had. Hij zegt, ja de bus is voor jou geen probleem. De bus moet je makkelijk kunnen. We hadden toen een wedstrijd gereden in de Pyreneeën, Route Sud, en toen werd ik 17 of zoiets. Hij zegt, nou ja, dan reden we ook over de Tourmalet. Hij zegt, de bus is absoluut geen probleem. In een grote ronde kun je makkelijk op tijd binnenkomen. Maar ja, als je 12 wordt of de bus is wel een redelijk verschil. Dus ja, ik had dat zeker niet verwacht en niemand denk ik. Applaus, applaus. Echt heel goed. Geweldig, geweldig wat hij gedaan heeft. Absoluut eigenlijk een keer de Alpe d'Huez oprijden. Of dat nou in een training is of in een koers. Het mooiste is natuurlijk in de koers. Het staat bekend als een hele zware klim. Mij trekt het eigenlijk wel doordat er veel haarspelbochten in zitten. En dat vind ik wel heel erg mooi. Als je zo'n klim oprijdt voelt het, ja, het is natuurlijk heel erg afzien. Maar als je het achter de rug hebt en je hebt er een lekker gevoel over, ja, dan kan je wel iedereen aan. Een dikke bandenrace, dat is een wedstrijd op een gewone fiets waar kinderen van 4 tot soms ook al 3
tot 12 jaar aan deel kunnen nemen. We hebben nu al races gehad waarbij de 176 kinderen aan de start stonden. En dan staan ze allemaal fantastisch met elkaar te juichen. Papa, mama, opa, oma staan erbij, broertjes, zusjes. We hebben ook kinderen die heel erg enthousiast zijn geworden en die een licentie hebben aangevraagd. En nu gewoon aan het wielrennen zijn. Winnaar, 9 jaar, handen aan het stuur, Jero.